Utphenhus. Utphanus. Utphanus. Utphenhus. Utphanus. Utphanus. Utphanhus. Utphanus. Utphanus. Utphanhus. Utphanus. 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 Utphanhus. Oh, weg. Fornuis. Niet thuis zijn. We zijn van thuis. We zijn van We huis. zijn uit. We zijn uit. We zijn zeker uit Ja? in Amsterdam hier. Van huis weg zijn. Het is een vrouwelijk geslachtorgaan. Dat is een soort buurtvereniging als je buiten huis elkaar wil ontmoeten. Weg van thuis of zo? Serieus? Nee, Oh, nee, awesome. dat ben je. Awesome. Ja, mooi. Bedankt voor deze wijze les. Ja. Ja. Bedankt. Oké, dan mag ik de microfoon weer teruggeven. Ja. Oké. Hey, bedankt. Ik wens je heel veel succes nog.